Ik sta hier voor de Basiliek in Hulst. Daar vindt binnenkort het 250ste concert plaats. Wij gaan dus praten met een aantal betrokkenen en de organist om te kijken hoe de voorbereidingen verlopen. Nou ja, het is eigenlijk al een prachtig decor natuurlijk. Maar dit wordt een prachtig theaterdecor binnenkort. Ja, maar dat is ten ere van het orgelconcert, het 250ste. Maar jij bent regisseur van de show, hè? Wat houdt de show allemaal in? De show houdt in, we zien eigenlijk de figuur Louis Isoré, de orgelbouwer, die dit orgel heeft gebouwd in de 17e eeuw. Louis maakt een tijdreis door verschillende eeuwen heen naar het heden, naar nu. Dus er zijn verschillende figuren die hij ontmoet, historische figuren. En die worden natuurlijk allemaal vertolkt door geweldige acteurs. Ja, dus dat is dan toneel, maar er komt ook dans bij kijken, poëzie, van alles, hè? Klopt, we proberen zoveel mogelijk kunstdisciplines in de show zeg maar, een podium te geven. En dat lijkt te lukken. En ik zeg wel eens, ik heb de mooiste werkplek van Hulst, het mooiste bureau. Gelegen in een schitterende basiliek. Normaal ben je als organist eigenlijk heel solistisch bezig. Ik zit hier vaak alleen, soms vergezeld van een koor. Maar nu speel ik met allerlei andere muzikanten en artiesten. Koor, poëzie, dans, er komen allerlei kunstvormen samen en dat vind ik ontzettend inspirerend. Het verveelt nooit. Ik voel me altijd een beetje als een klein kind in een snoepwinkel nog steeds. Voor jou als vader misschien ook extra bijzonder dat straks jouw zoon hier ook gaat spelen. Ja, zeker. Maar ik ben inmiddels natuurlijk al wat gewend dat hij hier al op het orgel vertoeft en speelt. Maar uiteraard is dat leuk dat hij die rol van organist kan vervullen, zeker. Ja, de vaderlijke trots zal hier ook wel aanwezig zijn. Ja, op z'n Vlaams zeggen we 4, hè? We mogen 4 zijn.